2 regels. We moeten 5 meter afstand houden van alles. En we moeten rechts houden. Dus met de eilanden links. Dus 5 meter afstand van alles, van de eilanden, van de andere boten, overal 5 meter afblijven. En Je bent niet correct in de dan de motorbediening. Die knopjes. Het zwarte knopje eronder is de hoofdschakelaar. Die is ingedrukt en moet zo blijven, niet uittrekken. Linkknopje linksboven bedient de motor. Als je knopje omhoog doet, gaat het schip vooruit varen. Wat denk je dat er gebeurt als je naar beneden doet? Juist. Dat is ook je rem. Als je vooruit vaart en je wilt stoppen, dan zet je hem even in de achteruit. Ja? De snelheid regel je met je rechter. 1 is langzaam, 3 is volle kracht. In de haven waar we hier zijn, van hier tot aan de vuurtoren en tot aan het mooie windschip, doen we alles in de 1. Daarbuiten kun je sneller. Ja, dat is verkeerd. Nou, dan ga ik het over de radio hebben. Dan ga ik je opdrachtjes geven. Ja, zeg Tigo, maak een rondje over stuurboord. Stuurboord, dat is de rechterkant van het schip. Ik zeg je van de bal vooruit. Zie je het? Stuurboord is de rechterkant van het schip. Als jij zet een rondje over stuurman, dan doe je het stuur helemaal naar rechts, maak je een rondje en ga weer verder. Ik kan ook zeggen, maak een rondje achteruit op het bakboord. Dan doe je het stuur naar links en dan zet je de motor in de achteruit en maak je ook een rondje. En als dat geweest is, kun je weer verder. Wat zeg je? Nou, je moet dus het stuur helemaal naar links bij het bakboord en het stuur helemaal naar rechts bij het stuurboord. Ja. Nou, dan de motor. Dit knop toch fout, hè? Dat is het knopje. Dat is de hoofdschakelaar. Die is ingedrukt en moet blijven. Het knopje linksboven bedient de motor. Als je het knopje omhoog doet, gaat het schip vooruit varen. Wat denk jij dat er gebeurt? Nou, met het knopje kun je ook remmen. Als je vooruit vaart en moet even stoppen, zet je hem even een klein beetje anders, maar zeggen dat het makkelijk is. De rechtse knop is voor de snelheid. 1 is lang, 3 is volle kracht. Nou, over de radio geef ik jou die opdracht. Dan zeg ik dus, Tigo, maak een rondje over stuurboord. Dan weet je nu wat er gebeurt. Ja, rechts en een rondje maken en een rondje achteruit op het vlak. Komt helemaal goed. Ik maak de lijn nu los en dan weer. Zo lachen we dan de wapen vast. Rijdt die boot nou? Maar zwaar. Die motors die varen allemaal.